Welkom bij een nieuwe Wonderlist. Kleer hem alvast uit en doe een duimpje omhoog. In deze aflevering vertel ik je alles over naakstranden voor als je graag in je blootje rondloopt. We trappen af met naakstrand nummer 1. Dit strand vind je in Vancouver, Canada. Red Beach is een van de populairste stranden in de buurt van Vancouver. Je vindt er vooral jonge en alternatieve bezoekers. De lengte van het strand is een kleine 8 kilometer lang en staat zelfs op de lijst van de 7 wonderen van Canada. Nice! Al sinds 1931 is Île de Levant een paradijs voor naturisten. Het eiland werd opgericht door de artsen en de broers Derville. Het bestaat voor 90% uit natuur en is nog geen uur rijden van het vasteland. Het is hier heerlijk naakt vertoeven op de rustige rotsstranden. Op minder dan 10 kilometer van Kopenhagen vind je Bellevue Beach. De ligging en het prachtige witte zand maken het een populair naaktstrand. De sfeer is ontspannen en jong. Mocht je toch je poes of je pielenmuis niet willen laten zien, dan mag je ook je bikini of zwembroek aanlaten. Hull Over Beach, het naaktstrand in de buurt van Miami, wordt beschouwd als een van de schoonste stranden van Miami. Met het witte zand en het snikhete weer is dit iets om keihard te chillen. Check de politie dit? Nee, naakt chillen dus. Nummertje 5 in deze lijst is het Escaballet-strand op Ibiza. Het wordt gekend als het officiële naaktstrand van Ibiza. De meerderheid van de bezoekers zijn jonge partygangers. Ook tref je regelmatig naakte beroemdheden aan. Want die komen graag bij het populaire restaurant Chiringuito. Toch apart als je ineens tussen de billen van Kim Kardashian zit. Of de worst van Barry Papp op je bot hebt liggen. Een ander strand dat zacht aan je billen voelt is het Lacrum-eiland in Kroatië. Het strand kan bereikt worden door een boot uit de haven van het stadje Dubrovnik. Dit strand bestaat vooral uit rotsen, waardoor je lekker uit het zicht van de normale mensen naakt kan rondlopen. Lekker! Het zorgt wel voor een exclusievere beleving. We maken een reis naar Venezuela waar we op zoek gaan naar Playa El Agua. Dit naaktstrand is een echt oogappeltje, want overal zie je palmbomen, witzand, piemels en tieten. Ook heeft dit strand 340 dagen per jaar zon. Alles is aanwezig, restaurants, hotels, prachtige naakte mensen en een levendige energie. The place to be. Naakt dus. En dan St. Barts, dat is een speeltuin voor de rich and famous. Onder andere Harrison Ford, Beyoncé en Leonardo DiCaprio zijn hier regelmatig te vinden. Wat het eiland ook heeft zijn verschillende stranden waar zelfs de zwembroek uit mag. Yippie! Bijvoorbeeld op Grand Saline. Griekenland staat bekend om de rijke cultuur, het lekkere eten en de vriendelijkheid van de bevolking. Ook de grote en fantastische stranden zijn een reden om het land te bezoeken. Het strand Plakias op Kreta is er één van en biedt genoeg mogelijkheden om een lekker topless te zonnen. Het laatste naaktstrand is Le Centro Helio Marine in Frankrijk. Dit strand werd opgericht in 1950 en ligt aan de Atlantische Oceaan. Vandaag de dag is het een resort waar naast het strandleven ook vele andere activiteiten worden georganiseerd. Het strand richt zich op alle nudisten, ook families. En ik zou zeggen, check ook even Google voor wat bijzondere foto's. Nou, dat was hem weer. Even een net andere lijst dan normaal. Kom maar door met die onderwerpen voor een nieuwe Wonderlist. Blijf kijken, check die sicke world battles en surprise trips. Laat comments achter, heel veel. Ik wil zoveel mogelijk comments onder deze video. Kan dat? Kom op jongens, tot volgende week.